Ik ben Leonie. Hallo, ik ben Ivo. Welkom in Herberg de Smidse. Zal ik je even rondleiden? Ja. Hier ben je in het Heilige der Heiligen. Dit is onze wekkelder. Oh ja. Wij doen al heel lang conserveren in wekpotten. Dus wij maken in de winter sauzen en basissoepen, chutneys, kompot. Maken we allemaal in de winter en dan wordt het in de zomer aan de gasten geserveerd bij de gerechten. Goed Leonie, hier zijn we in de woonkamer, de oude huiskamer van mijn grootouders. Dit is een gedeelte van het huis wat het oudste is, rond 1850. Ja, hier ontvangen we nu onze gasten, de hotelgasten dan. Dit is een soort receptie. Ja, ik vind het zo ook heel mooi. Maar ik ben ook heel benieuwd naar de keuken. Ja, dat kan ik me voorstellen. Kom, dan gaan we koken. Oh ja, weet je wat we doen? We gaan buiten koken, het is zo mooi weer nu. Oh ja. Dat lijkt me ook leuk. Ja, super. Nou, ik kon het een beetje raden als ik naar de ingrediënten kijk, maar wat gaan we maken? Vandaag gaan we het echte Limburgse gerecht zuurvlees maken. Yes. Daar hebben we nodig voor runderpoulet, peperkoek, laurier, peper, jeneverbes, kruidnagel, zout, uitjes en natuurlijk appelstroop, ook uit Limburg, azijn en een beetje water. Nou, dit is dus het zuurvlees en ik had begrepen dat er nog een heel verhaal achter zit. Zuurvlees is eigenlijk een armeluis eten. Het komt van vroeger uit, hadden mensen natuurlijk niet heel veel geld en het is oorspronkelijk paardenvlees. Vroeger hadden de boeren geen tractoren, maar paarden om het werk op het land te doen. En als die paarden oud waren, dan konden ze dat werk niet meer aan. Ja, dan werden ze geslacht en er werd natuurlijk niks weggegooid. Alleen dat vlees was zo taai, door dat werken allemaal van die paarden. Dan moesten ze dat in azijn leggen om het enigszins eetbaar te maken, dat het niet te taai was. Die azijn zorgt dat dat structuur van het vlees wordt afgebroken. Vandaar dat 24 uur marineren. En zeker 3-4 uur stoven. Want het moet uit elkaar vallen. Ja, dat is zuurvlees. Oké, en wij hebben hem nu met biefstuk gemaakt, maar origineel, of met rundvlees en origineel wordt het dus met paard. Ja. Wij hebben het zuurvlees opgegeten, het was heerlijk. Als je nu zelf aan de slag wil in de keuken, dan vind je het recept in de blog. Tot de volgende keer.